Leuk dat je kijkt naar mijn vlog vanaf Welcome to the Village. Ik weet eigenlijk niet waarom ik Nederlands spreek, maar dat komt waarschijnlijk omdat de man achter de camera een Nederlander is. Ben er ook nog hotdogs? Ja, aan de andere kant. Ken je wat je noemt, bakken? Ja, dat gaat best. Maar bakplaten continu gewoon. Wat is het geheim van deze hotdogs? Als het moet. We gaan geheim uitsprutsen met onze slagen. Dan doe maar. Uit de wedstrijd. Ja. Maar goed, dat is net het enige. Hè. We hadden de Smoky Mexican hebben. En dat is een heel populair. Dat de baas van onze roedels nemen. Daar komt tortillas chips doorheen, dat zie je, jalapenos, et cetera. Stukje voor die meisje. Wat gaan we hier? Mexican. Goed werkje. Strak in die buinen! Oké, let's go! Adem in! En adem uit! Ik zit nog even te chillen bij Baaiduinen. Even lekker chillen, ik kan lekker eten, het bukje is rond. Ja, ik liep langs de hotdog tent. En zei, nou wil je anders een hebben? Heb je een chili dog gehad? Want die is echt super lekker. Ik had de Mexican grill of zo. Hallo? Ja, hoi. Oh, sorry. Over die hotdogs waar Eduard het over heeft. Ja. José heeft nog een diepte-interview met de hotdogman. Ja, Daar kunnen jullie nu naar gaan kijken. Oh ja. Alles onder controle? Ja, altijd hè. Mevrouw, wat heeft u besteld? 3 keer een hot chili en 3 keer de classic. Gaat u dat helemaal in uw eentje opeten? Ja, maar één voor één. En dan lekker wegspoelen met een biertje. Wat doet u hier? Hotdogs, mevrouw. Heb je wel eens eentje geproefd? Meerdere. Dat ben jij. Wat is het nou? Wat hak je dan? Een chill spot. Wat? Het is gewoon